Hoe is het, meid? Ja. Is het nog zere keel? En een glaasje drinken? Ja? Nee. Nee, geen drinken? Nee. Die is de loser naar mij? Wat voor dikke. Kind dan net. Waar gaat die opvoeding dingen? Jou. Och, al je zoeker op de bank. Kan gebeuren, hindert niks. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja jongens, je ziet het goed, ik ben druk aan het hemelen. Maar eerst wat oors, want juster wien us beide ben ziek, echt ziek. En vooral us Ildo, zaken wie juster mannen echt heel ziek en juster medje knapt hij alweer op. Maar Ildo had de hele nacht in de baan geweest en de hele dag de nij spuit en koorts en... Ik hier de handen vol aan. Jaren wie ik zie ik thuis dus die hier ik net. Lois kwam met, dus nog al even. Boatje. Nou, Ilde had Peker wel even wat boaten en tussen. Ja, ze wilde er wel iets blieder van, maar er weer net vol hoor. Nu moet ik zeggen, zaken van de morgen naar school te gaan, die weer er wel weer. Ildo, net meer spuien en ze had het eten wat ze opeten had, is net vol, maar had ze binnenhouden, dus ja. Het is weer onder beter in de hand, hoop ik. Dus ik sla aan het bed. Ik word even een aanhelling van haar. Ze lijkt me dus nog even op bed. Ik ga haar nou echt nog even op bed smitten. Ik denk, sleep is de beste remedie. He, dat heb ik voor mem geleerd, dus dat doen we. En ja, het samen van bed komt even een skin bed. Ik word erop even die ziektekiem eruit. Die verzaken hakkel verschinnen. En nu zit ik dus nog even stafzoerje. Ik ga al even stoffen. Wc even goed skin. En dan wat leuks, want zaken is onkomende vreed Jitje, die wordt alweer 8 uur. En ik wil al een beetje dwanen met zijn tractages. Hij wil graag van die Lietse pringelbakjes. Jan als tractaatje op squallen en bij ons in voetbalteam. En dan heb ik wat sneupt op internet. Toen kwam ik dus dit zien. Dit is dan een label van eromheen. Nou, dit is dan zaag. En dit is er van bovenop. Hier wordt 8 uur. Nou ja, natuurlijk in het voetbalthema past helemaal bij zaken. Dus dat wordt dus tractatie van dit hier. Nou, de blikjes vond ik heel toevallig een mooie aanbieding online. Dus als het goed is bij die je het bezorgen. Ik had er wel eens meer werk van maken, maar dit is echt wel eens lekker. Dus nou ja, ik hoop dat dat aan zijn binnenkomt, dat ik daarin met douane kan. En ik hier dit nog binnenkrijgen. Dat is zo'n grote letter 8 en ballontjes en vlagjes. Dus ik kan dat vreed echt mooi hingen. En nou gingen we eerst in de holle om vreed gewoon het feestje thuis. Eigenlijk doen we dat met zaken zie je altijd in de theatertuin. En nou ja, gewoon lekker boeten. Maar het liep het echt striem in water worden. Dus ik zei, ja, wat doen we nou? En nou, toen zei zaken, ons ook echt wel naar een indoor speelhal. Nou, ik zei, dat is net gek. Dan kunnen bijna lekker rauzen en boatje. En ja, dat leek me net een gek idee. En nog had er uitzocht om naar Ezelstad. Daar is ook een indoor watershal. En daar wilde ze een feestje van houden. Dus ik had dat daar reserveerd. Dus mem riet, de heid van Rolf Jan riet. Want ja, ik hier alle jonkjes uit zijn klas uit nog. Ik denk, als we dan thuis gaan, dan kan dat makkelijk. Maar dat keek net in een autobarretje. Dus we gaan met 3 auto's die kant op. En ja, hij krijgt er eerst een stukje taart. Hij wil gewoon kwarktaart. Dat vindt hij zo lekker. Dus die geven meidje. En dan gaan ze de spekjes ook en chips. En een ijskomijs uitziekje. En ja, wij doen gewoon lekker een bakje koffie en laten die ben lekker rauzen daar. Dus op zich is dat ook net gek. Ga ik het troep ook net thuis? Krijg ik wat? Ja, het is net als maar je improviseren. Dus ik ga het springkasten weer af zijn. Dus dat zou wat. En oeh ja, dan nog wat. Want nou ja, weet, ik ben druk aan het onpassen geweest. Ik ben nog net helemaal klaar. En ik wil ook heel graag een nieuwe bank. Maar de bank die ik heb, die is gewoon echt super vet duur. En ja, ik denk, daar spaar ik wel wat voor en dan komt dat later wel. Laten we het eerst wel zaag. Maar check dit. Nou zeg ik juist Jonne dat deze bank toch echt wel op is. Ik vind het wel heel zuurig. En vlekken die ik er net met uitkraai. En ja, hier zit al wat een gat in. Dus het is echt wel heel zuurig. En deze stoel is ook echt op eigenlijk. Die beklading is net meer mooi. En ik had er wel een heel mooi kleedje. Hoe liek het wat. Maar het is gewoon eigenlijk op. Dus ja, ik ging hele mooie uitzocht, maar ja, het is gewoon net te betalen. En nou ja, wij zijn met van alles en nog wat dwaan natuurlijk. De ombouw ben we nog met dwaande. Ik ben nog dwaande met verhuur boeten om. En ja, Jilt kun je maar niet 1 keer uit, Janno. Dus wie zullen ze even vanmiddag even op een struun. Dus zaken het misschien even mij Ildo zo even neus memt, want die is natuurlijk nog net helemaal fit. En dat was toch maar even struun gewoon om, nou ja, toch een U-bank en dan iets goedkoper dan dit ik online vond hier. En ja, ik vond het wel mooi, want ik hield er maar eens memo. En dus mem zei ik van, ja, maar dan
kinderbandjes er ook nog eens een keer op griemen of op bordjes. Ze zei toen hele dure banken, ze best alleen maar onthouden en keren. En zei hem gaan ook nog liedse band. Ze zei keep je alsjeblieft geen dure bank en doe gewoon nog even tussen terug. Gewoon eens een keer wat een goed keperen en dan hindert het niks dat er eens een vlekje op zit of wat er en dan is het toch oors. Nou, daar had ze heel nog gelijk in. Ja, met hem werd het altijd beter, hè? Wat is dat toch mooi. Dus ja, wie zit vanmiddag even op een struin naar een mooie bank, maar een beetje betaalbaar. En ja, waar gaan we hier over een paar weken toch nog een naaie bank, een naaie hoeken. Ga ik wel weer heel veel zin in. Nou ja, en die komt dus helemaal om de hoek. En deze kachel die komt nog hier ongeveer om taart. Die komt nog een stukje buis uit Jelke bij besteld. Dus die komt nog wat achteren. Gaan we ook wat meer rondte. Nou ja, sassen wat. Ik zal eerst even aan het hemelien. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, alles weer een beetje spik en span. Dus het hier in ieder geval even een beetje fris en fruitig. Ja, ik zal eens even zien of die pakketjes al binnen. Ik wil dit eigenlijk gewoon wel plakken. Zes krijg ik zien dat het jong bezwaar wordt. Ja, ken ik wel, dan doe ik het jong. Nou, dan was ook nog even. Ik ga er nog even een oorke. Dan ging ik nog even een boekje lezen. Heel slip, dus ja, ik zal eens even zien. Nee, nog geen pakketjes. Dus ik ga even lekker lezen. Nou, de zaak is inmiddels weer thuis. Die is maar even naar boven sket. Want ja, sjoggens even naar boeten. Het is echt verschrikkelijk waar. Dus boetenbordje wordt net. Dus nou ja, ik ben nog eens net zo van het binnenbordje. Ik vind dat ze altijd eerst een boeten maken en dan op het naaimidje nog even. Maar ik zei, nou, vooruit, doe maar even. Dus die ben naar boven sketten. En mijn liet zijn mosjes weer van bed. En ze is nog net helemaal fit. Hoe is meid? Ja, nou, dat is wat. Dus dat is wel heel sneu. Net lekker, hè? Is het nog zeer de keel? Nee. Moest ik een tekkensjoer? Nee. Beetje wetter. Niks is goed. Liefke toch. Ja, die moet wel lekker delen. Dat is erop met maar. Nou, en ik ga nog even een wasje wat ik opvouwen zal. En dan komt Aanse Beppe Klaasje, die past even op Ildaal. En dan kun je elke keer een zaken even zien op een naaie bank. Ik ben heel benieuwd. Ik ga er wel zin in. Even zien hoe het zit, hoe het leidt. Ja, dus ik hoop je dat we wat vinden kunnen, wat binnen het budget past. En dan ja, ben ik weer wat verder hier in de huis. Daar heb ik wel zin in. Ik zal even wasje opvouwen. Leuk. Dus dan zijn er per ierbijkers heel daar. Ja, ze nemen wat ierbijkers voor die pakken. En wat vitamintjes naar binnen. En een glaasje drinken? Ja. Ja? Nee. Nee, geen drinken? Nee. Is het lekker slipt heel daar? Ja. Ja, hè? Nou, voelt daar. Net zo vol was gelukkig. Twee dingetjes. Zo. Heb het even. En hier een zak. Ik mis weer een hier. Zulke zijn wat ierbijkers voor ieder klein meidje. Zal ik op het tafeltje bij die zetten? Ja. Ik heb wel een beetje Ik wil wel een beetje zoeken erbij, zei ze. De haast van Heid, hè? Dat Heid ik altijd. Nou, vooruit. Heel het beetje. En was het dan bruin of witte zoeker? Ja, is goed. Bruin? Nog een beetje bruin zoeken, dat mag wel. Misschien belangrijk dat ze wel wat binnen houdt. Maar zo even recht op zitten hier stiekem dus, ja? Of dan slikst hij aan. Tja, alsjeblieft, vrouw. Zit ik moe in de schouder? Zo, lekker in de schouder. En dan zal ik vast wat tarrieringsdwaf wat eten. Want dus ga ik met hier jong. Maar dan snij ik vast als ik het jong zijn pannen smieten. We krijgen krieltjes met paprikasaus en piekelwasjes. Dus ja, ik zal alles vast even snijden. Ik het jong zijn pannen mieteren. En dan is het exact klaar. Het is in 20 minuten net boegeer. Dus
Dan is het maar snijden, want dat kost altijd het meeste tijd. No? Ik zet even snijden. Lekker heel daar. Mooi meid. Ja, hup. Oh, je zoeker op een bank. Kan gebeuren, hè? Dat niks. Shut maar wel, een dure bank hoeft net, hè? Dat shut maar wel. Beppe Klaasje had weg gelijk, hè? Hoe kan dat toch? Zal ik die even oppoetsen? Kom hier eens even. Hè, dat niks, schat. Kan gebeuren. Een oorklapje. Help me maar gewoon de stofzuiger er nog een keer over. Hindert helemaal niks. En we gaan even verder met dit. Maar ik krijg hulp. Ik krijg hulp. Wasje. Zo. Ja. Nou, dan is al die paprika's voor je bieden. Nee, andersom. Alles in het bakje. Goed zo, meid. Goeie hulp. Zullen we de siepel nog even doen? Het is altijd wel leuk om hem te helpen, hè? Ja. Ja, vind ik mij ook gezellig. Hè? Mooi te Gary in sieren. Nou, ze had mij wel broccoli, paprika. Mag ik Doe nou de siepel. nog hier blokken? En broccoli is ook klein, sure. Je hebt mij wel in stukjes Ik dingen. wil even een hapje. Een hapje, maar broccoli is net zo lekker als het wanneer het bakt is. Zien is. Maar het eerst even sieren. Anders is het heel hut. Net lekker. Toch? Nee. Nee. Klasse, meid. Zie je dat waar? Nee. Nee. Dom idee. Hoe kom ik erbij? Nou, alles lijkt clear. Ik zal even een boekje lezen, Milde. Welk boekje geven we aan? Zie ik je maar in. Die bobberste? Lietse protter. Nou, kom maar. Nog lekker op een bank, joh. Kom maar bij me zitten. Op pegels. Ja. Zien we die daar? Ja. Kijk dan. Zit op een mannen, toch? Ja. Ja. Moet je lezen. Broerke had een zusje gekregen. Hier is Grut en zie is Liets. Suske leidt in het binnenwijntje. Broerke fietst al op zijn fiets. Roze linten, roze strikken. Vlagje wappert in de wind. Beppe Stien, vuur de wang. Daar is ze dan, haar lietse Stien. Dit jonkje had een zus gekregen en Famke had een liets broer gekregen, hè? Ja. Ze zit er nou mooi verhaaltje zit. En Famke had een baby. Oh, shit. Dus nog. Ja, Famke had ook een baby. Hè? Dus ik een baby. Shit, die lijkt lekker te koersen, maar er komt omheen. Mijn zuske had een Tomke. Oh, de Tomke is zo zwiert. Moeltje eten, lekker sopje. Het hele lekkentje wordt wierd. Zusse leidt zo leeft te koesen. Tomke glied het in en uit. Echt sticht en lekker dreamen. Tomke sopje. Dikke? Tuut. Nou, het is haast 11:04. Dan breng ik Ildo even naar huis mee. En dan gaan we even op een paad op struin naar een bank. Ik ben heel benieuwd wat we het vinden. Ik neem je maar even mee. Nou, we hebben Ildo weer bijgebracht. Ja. En wij zullen misschien al een mooi bankje vinden op Nijdracht. Nou, heel schön dat ze wat voor is gaan. Ja, dit is een L, hè? Wel leuk met het groene stekjes, hè? Wat mij net. Die is te loser naar mij? Wat verdikke. Kind dan net. Waar gaat die opvoeding dingen? Jou. Huh? Ja, deze vind ik wel mooi, hè? Wat een keuze, het zagen. Oh, machtig. Dus het is nog op een goede kleur, hè? Op die kleur. En dat is ook deze, hè? Ja. En wat ik Die vind ik wel heel mooi, hè, deze? Coole poort. Het is geen uurzaken. We te krap, hè, zijn we dus. Ik Ja. wil altijd zaken. Ja, hebben we te lietse ruimte voor. 2, Ja. 3, Zaken zit een hoe volle erop kunnen. Maar wel heel lietse meisje wezen, hè. Dit is van die vrienden, nou, je denk. 7, 8, 9. Ik kan heel dat direct nog bij. Ik krijg wat. Oh, we hadden hem en het rijdt. Ik ben helemaal verrijnd, maar het past al je krijgt. Op, nee, Broekstraat. Yes. Nou jongens, we zijn thuis. We hadden eten achter de kiezen en dus ga je met hem mij eten. Maar die huis ook even hopen om de bank in elkaar te zetten en klaar te zetten. Nou, ik zou zeggen, check dit. Je wordt heerlijk. Lijkt er lekker zaken? Ja,
Het moet al even wennen. Maar ja, dat moet altijd even wennen. En ik vind de salontafel nou te groot. Dus ik denk die blauwe misschien en dan nog een iets ronder erbij. Maar voor eerst doen we het zo. Wat vind je van de neerbank? Nou, ik zal de afwas even in roemje en daarna aan die bed op bed. En dan zit ik lekker genieten van mijn neerbankje. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. En een night vlog! Hoi. Zaken. Hey hoi. Doei!